Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Stel jullie even voor, van links naar rechts. Hallo, ik ben Linda Bloem. Ik ben penningmeester van de muziekvereniging Sint-Barbara Glückauf uit Landgraaf. Ja, net zo vlot, moet langer, zo steunt ze niet. Oh, sorry. Goed. En ik ben Karen Somers, ik ben de secretaris van de muziekvereniging Sint-Barbara Glückauf uit Landgraaf. Ja, en het is een paar jaartjes geleden dat jullie hier waren, hè? Ja, dat klopt. Volgens mij de laatste keer zijn we in 2013 Ja, hier 2013. geweest. Toen waren wij genomineerd voor de... Die hebben gewonnen. Oh, dat hebben we gewonnen. Dan waren we vrijwilliger van het jaar in Landgraaf. Ja, klopt. Vrijwilliger van het jaar. Ja. En daar is een trofee aan gekoppeld, hè? Ja. Dat is 1 trofee. En Ja. die staat bij mij? Of Die staat bij jou? haar Oh, die thuis staat en, bij mij. en ik heb het diploma. Want waren jullie alle twee genomineerd? Of kregen jullie alle twee een prijs? Nee, we waren alle twee genomineerd en we hebben ook nog samen gewonnen. Dat was eigenlijk uitzonderlijk. Normaal wint maar eentje. Dus we hebben de prijs een beetje moeten delen. Dus is ook daarna niet meer voorgekomen? Nee, volgens mij is het daarna niet meer voor. Nee, dat was de enige keer dat 2 mensen dezelfde prijs krijgen, zeg maar. Maar vandaag zijn jullie hier voor... ja, vertel het maar. Ja, wij bestaan dit jaar 75 jaar als vereniging. Sint-Barbara, GA, Landgraaf. En GA staat voor Glückauf. Ja. Het is maar dat je het even weet. Bestaan vanaf 1950, zitten dus nu in het jubileumjaar. Karen, vertel eens even, hoe ben jij bij Sint-Barbara GA terechtgekomen? Nou ja, zoals het meestal gaat, door familieleden. Hè? Linda zat al eerst bij de vereniging. Is destijds, toen ik begon, is ze gestopt. En, dat is leuk. Niet door mij, Toeval, hè? Ik denk, een zusje komt erbij en dan zegt Linda, ik schijn er mee uit. Nee, maar er zat familie destijds erin en dan rol je er zo in. Hè? Dan rol je erin. Ja, eigenlijk rol je er zo in. Ja, maar goed, je moet natuurlijk wel uiteindelijk een instrument leren bespelen. Dat klopt. Eigenlijk was mijn droominstrument destijds, en is het nog altijd, de saxofoon. Mm-hmm. Maar destijds was de Barbara in fluit- en tamboerkorps. Dus ik ben begonnen op een pijperfluit. En daarna op een dwarsfluit. Zo'n klein piccolo? Ja, zo'n kleintje, ja. Ja, zo. Ja. Heel geliefd in Duitsland trouwens. Ja, hè? dat klopt. nog wel, ja. Nog altijd, ja. Heel veel trommel- en fluitenkorpsen daar in Duitsland. Bij WMC zie je er daar zat van voorbij komen trouwens. Goed, op de piccolo dus begonnen. En vervolgens, hoe ben je dan bij de saxofoon terechtgekomen? Nou ja, toen werden we in de begin 80 jaren een showband, drumfanfare. Mm-hmm. En toen vroeg ik al van, mocht ik een saxofoon? Nee, dat mocht nog niet. En toen kreeg ik eerst een dwarsfluit. Daarna heb ik een eshoorn gehad. En ik bleef maar zeuren om die saxofoon. En uiteindelijk in 1988, 89 heb ik eindelijk een saxofoon gekregen. In de tijd van Candy Dulfer. Oeh, ja, dat was een gouden tijd. Hè? Ja. Candy Dulfer, samen met vader in die tijd. En ook opgetreden met Prince, hè? Candy Dulfer in die tijd. Goed, Linda, jij zat er al in. Ook via de family natuurlijk. Erin gerold, neem ik aan, hè? Ja. Ik was 10 jaar toen ik begon. Ja, zeg ze. Ja, ik bedoel, mijn oom, onze oom was voorzitter. Hè. Alle familie van ons zat in die vereniging. Want mijn ouders komen allebei uit de Kakert. Mm-hmm. De Barbara zat toen in de Kakert. Ja. Dus op een gegeven moment dan wil je muziek maken. En dan zeggen ze, ga maar naar de Kakert. Mm-hmm. Dus ik ben ook op piccolootje begonnen. En heb ik 7 jaar gedaan. Toen ben ik inderdaad gestopt. 3-4 jaar. En in 81 ben ik weer begonnen. Want toen werden ze inderdaad show drumfanfare. Mm-hmm. En toen kwamen de trompetjes. En dat vond ik leuk. Dus ik ben nu 40 jaar lid. Dus je hebt alweer jubileum. Ik heb alweer jubileum. Ik ben oud, hè. Ik heb alweer jubileum, ja, inderdaad. Ik heb samen met de vereniging heb ik jubileum, ja. Ja, dus jij moet nog even wachten, Karen. Nog 2 of 3 jaar, dan heb ik 50 jaar erop zitten. Oeh, ja, bij elkaar opgeteld natuurlijk. Ja, ik ben niet eruit geweest. Hè. Je dus bent niet eruit geweest. 9 jaar begonnen. Ja, dus zij liggen een beetje voor op jou, Linda. Dus, in totaal ben ik 47 jaar lid. Maar omdat je 3 jaar, 4 jaar eruit bent geweest, worden die eerste 7 jaar niet meer meegeteld in een officieel jubileum. Dus vandaar dat ik nu 40 jaar officieel lid ben. Helder. En dan van de 75 jaar. Dus eigenlijk hebben we hier bijna 95 jaar... Ja, dan voelen we ons oud. Ja. Ze voelen ons ook af en toe. Hè? Nee, nog niet. Ja. We gaan nog eens even luisteren. Dat Formule 1 concert Schaarsberg. Ter gelegenheid van, wat was dat? Nou, de Fluitenboek op Sint Paulus heeft eigenlijk bedacht om met de Schaarsbergse verenigingen 1 keer per jaar een concert te doen.
En daar is dit een fragment van volgens mij 2023. Daar hebben we meegedaan. Ja. Dat concert heette toen Schaarsberg maakt muziek. Wij gaan, want jullie hebben meerdere thema's natuurlijk. We gaan naar een Halloween-fragment. Vertel er even iets over. Het Halloween-concert, ja, dat is eigenlijk geboren weer uit een gedachte van... we willen eens wat nieuws, hè? Elk jaar wil je wat nieuws proberen. Excuus. En er kwam iemand met het idee binnen de vereniging... zullen we een Halloween-concert gaan doen. Dat is ook alweer een jaar of 5, 6 geleden. 2017 was dit de eerste keer. En toen hebben we ook de Roelof de Wouwbachse toneelvereniging... Nee, op een gegeven moment, de tweede keer hebben we dat erbij gehaald. Gedaan. Dus we hebben een heel concert opgezet in de Halloween-sfeer... met spoken, met toestanden erbij en de zaal versierd. En dat was hartstikke leuk, zeker voor zo'n eerste keer. Ja, hartstikke leuk, lol hebben en de mensen een beetje... Hè? Dus ja, kijk maar eens of het wat is. Misschien is het wat donker, maar ik denk dat de muziek op zich wel voor zich spreekt. De Ghostbusters Halloween-fragment van het Halloween-concert van Sint Barbara GA... die dit jaar 75-jarig jubileum vieren. Het Ghostbusters concert uit 2017 was dat. Van muziekvereniging Sint Barbara GA. Hè. Er zijn er veel die zeggen op een moment fanfare, harmonie. Nee, muziekvereniging. Had je er vroeger nog een, Callistus. Muziekvereniging Callistus. Oké. Ja. Goed, dames. Karen, hoe is Sint Barbara GA ooit ontstaan? Nou, wat ze mij ooit verteld hebben van mensen die destijds erbij waren. Dat schijnt, destijds was de Paulus, die speelde op de Markt in Schaarsberg. Hadden die een repetitielokaal. De Paulus is? De Fluinderboerkops Sint Paulus van Schaarsberg. Dat even ter opheldering, ja. En er is oneenigheid gekomen daarin van waar gingen ze nou blijvend repeteren. En er is er een splitsing gekomen in die groep. En één, die zijn weggegaan. Die zijn ergens anders gaan repeteren. En een groep is op de Markt gebleven. En dat is de Barbara geworden. Dus er is eigenlijk een nieuwe vereniging ontstaan uit Fluitend Taboe Sint Paulus. Zo moet je dat zien. En dat is ontstaan in 1950? Dat is in 1950 geweest. Dus de eerste 9 jaar van het bestaan van de vereniging... hebben ze op de Markt in Schaarsberg gezeten. En pas in 1959 zijn ze naar de Kakert gegaan. Ja. En in de Kakert, daar hebben jullie wel nog een gebouwtje volgens mij. Ja, hè? ja, dat hadden we vroeger. Het was een noodkerk, het Berpke. En dat hebben wij heel lang in beheer gehad tot 2011. En toen heeft de gemeente besloten dat moest weg. En het kerkenbestuur heeft het verkocht aan de gemeente en dan werd het afgebroken. En dan zijn we naar Stripperkruis gegaan. Ja,
En vanaf dat moment is dat ook jullie vaste repetitielokaal, hè? Ja, dat klopt. Wanneer repeteren jullie voor degene die nou denkt van... hey, dat is een leuke vereniging, dat zou ook wel mijn partijtje willen repeteren? Wij repeteren op de woensdagavond vanaf 7:30. Oh, dus jullie zitten nu te repeteren? Ja, toevallig hebben we vandaag vrij, omdat de Streperkruis de zaal nodig had. En wij zijn heel flexibel. Ja. Dus we hebben zondag al gerepeteerd in plaats van deze woensdag. Normaal gesproken, elke woensdag vanaf 7:30 ben je van harte welkom om eens te komen snuffelen bij ons. Maar niets is toeval, want ik heb deze afspraak al heel tijd terug gemaakt, hè? Dat klopt. Dus anders Het had... zo moeten zijn, hè? Ja, anders had Sint-Barbara GA natuurlijk zonder jullie moeten repeteren. Ja, dat kan natuurlijk niet. Nee, dat kan niet. Goed, wij hebben nog één nummer klaarstaan. En ja, dat is wel zeer speciaal. 21 april, ja, vertel het. Ja, dat is zeker speciaal. In 2010 zijn wij gevraagd worden door de Staatstoezicht van de Mijnen. Die bestonden toen 200 jaar. En toen kreeg ik een telefoontje uit Den Haag met de vraag of wij in de Ridderzaal wilden spelen. Mm-hmm. Ten ere van hun festiviteiten. Omdat wij dus een mijnwerkersvereniging waren. Of zijn nog altijd. Ja. En toen dacht ik van, volgens mij is me iemand voor de gek te houden. Dus ik heb gezegd van, meneer, zou die dat alsjeblieft op de mail willen zetten? En dan kijken we even ernaar. Maar het bleek dus echt waar te zijn. En toen kregen we daarna ook nog zo horen van, jullie zijn welkom 21 april 2010 naar Den Haag in de Ridderzaal te spelen. En ook de toenmalige koningin Beatrix zal dan aanwezig zijn. Nou, en dit was eigenlijk voor mij persoonlijk het hoogtepunt van wat ik meegemaakt heb met Sint-Barbara. Dames, wat is er tot nu toe gebeurd? Eén tegelijk. Eén tegelijk? Ja. Wat hebben we dit jaar gedaan? Een groot concert hebben we 5 juli. Hebben we een groot concert opgezet met, moet ik even spieken, de Dreilender Steirische Harmonica Club van de Schlabak. Hè? Nee, Schlabak. Nee, Schlabak. Familie van ons ook nog, achterneef. Ja. En met de Holter Jonge uit Neerbeek. Holzer Jonge Merkelbeek, uit Merkelbeek. Dus dat zijn 2 Tiroler groepen, die hebben we gevraagd in het kader van muziekvereniging in plaats van fanfare. Met meerdere genres samen muziek maken. Daar hebben we een heel groot concert opgezet in de Streperkruis. Tirol meets Pop meets Tirol hebben we toen gedaan. Dat was hartstikke leuk. Ja, nee, dat Tirol, dat snap ik. Maar hebben jullie toen popnummers gespeeld? Wij hebben als muziekvereniging hebben wij de popnummers gedaan. We hebben ook een paar nummers met hun samen. Hè. Dus we zijn begonnen met popmuziek. En op een gegeven moment langzamerhand naar de Duitse slager, naar de Oostenrijkse slager, Böhmischer Traum. Ja, dan komen die jongens natuurlijk erbij. Ja. En daarna hebben zij het overgenomen. Dus wij zijn begonnen met popmuziek. Heel langzaam naar Duitsland, heel langzaam naar Oostenrijk. En toen kwamen onze vrienden met de Tiroler muziek en hebben we een geweldige avond gedaan. Karen, even over dat popgenre. Wat hebben jullie toen gespeeld in het kader van het popgenre? Daar hebben we 80er Kult gespeeld. Daar zitten stukken in van Neue Deutsche Welle. Dus, oké. Wat hadden we nog meer? Maar we hadden ook... Met de blinde, die blinde, Stevie Wonder had gespeeld. Die blinde, zeg ze. Daar weet ik de mensen wel wat over hebben. Hè? Ja, Stevie Wonder in concert hebben we gespeeld. Dat was ook heel erg leuk. Ja. Keizerin Sissi, toen gingen we langzaam naar de Oostenrijkse kant op. Ja, hè? Ja, en dan natuurlijk... we hebben ook nog... weet je nog alweer? Phil Collins hebben we ook gespeeld. Oh ja. Dus allemaal dat soort stukken. Ja. Dat was onze kant, hè, het popgebeuren. En dan zijn wij geëindigd met Böhmischer Traum. En daar gaan we eens even naar luisteren, hè? Ja, dat was eigenlijk laten we zeggen, het Steirische muziekgedeelte van het jubileumconcert op 5 juli was dat. 5 juli was dat, ja. Afgelopen 5. Er staat nog veel meer aan te komen, daar zo meteen meer over.
Dames, in het kader van het jubileumjaar, hè, waar dit dus eigenlijk op 5 juli het jubileumconcert van was. Er staat nog meer aan te komen, hè, de komende tijd. Ja, dat klopt. We hebben 1 november, dus volgende week, zaterdag, hebben we de receptie. Om 6 uur. Waar? In het Streperkruis. Ik wou net in zeggen. het Streperkruis, onze vaste plek. Mooie plek waar we heel graag zitten. Aanstaande zaterdag volgende week zaterdag. Hè? Ja. Vanaf 18:30, hè? Ja. Dat is 1 november als het goed is. Zaterdag 1 november vanaf 18:30 de 75-jarig jubileumreceptie van Sint Barbara GA. Ja. Klopt. En we hebben ook 2 jubilarissen, waaronder ik en Famke Jansen. Hansen. Die is 12,5 jaar. Famke Hansen. Famke Hansen. Dat is maar een klein verschil. Famke Jansen of Hansen. Iedereen wat Linda kent, die weet dat ze Als je mij een beetje namen. kent, dan weet je dat ik dus niks snap. Daarna, na die receptie op dezelfde avond, hebben we een feestavond voor alle oud-leden die willen en die zich hebben aangemeld. En onze eigen leden natuurlijk. En dan maken we daar nog een hele mooie jubileumsfeestavond van. Dat is Met natuurlijk, neem ik aan, beelden uit het verleden, Ja. dit soort muziekfragmenten en bla bla bla. We hebben een een dia-voorstelling. Die duurt bijna een uur. Vanaf 1950 echt. We hebben echt foto's van iedereen tot nu. Het zijn er 200-300. Die laten we dan de hele avond gewoon lekker constant draaien. Dus iedereen zal zich waarschijnlijk ergens herkennen. En daarna zegt hij van zet dat gewoon maar. Zet dat kloek maar af, joh. Dus en we zijn met een man of 60, 70 die avond. En er zijn ook mensen bij die we eigenlijk al van de jaren 70, 80 nog kennen. Dus dat wordt echt top. Wordt echt leuk. Een feest van herkenning, hè. Trouwens, oudleden kunnen zich nog altijd aanmelden. Ja. Als ze even op Facebook gaan naar onze Facebookpagina, dan staat erop hoe ze zich kunnen aanmelden. Als je gewoon intoetst Barbara GA, dan kom je op die Facebookpagina. En tot hoe lang kan men zich aanmelden dan? Tot 27 oktober. Dan is het echt, dat is nog een paar dagjes. Dat is tot volgende week maandag. Ja. Alle oud-leden van Sint Barbara GA Landgraaf, hè, die ooit in 1950 is opgericht en in het jubileumjaar zitten, willen jullie alsnog naar die avond op zaterdagavond 1 november, 18:30 receptie, aansluitend feestavond. Dan meld jullie via de Facebookpagina. Goed, en dan gaan we meteen naar het volgende evenement wat er aan staat te komen. Want dat is november, maar dan gaan we naar december. Hè? En dan is eigenlijk een bruggetje naar het volgende muziekstuk van jullie. Ja. Maar we hebben eigenlijk in die maand toch wel een drukke maand. Dat begint eerst met Barbaradag, dus het patroonsfeest. Oh ja. Dat is op 7 december. Ja. Dan hebben we Kerstkino op 13 december. Wat doen jullie op die patroonsdag? Op de patroonsdag dan hebben we altijd eerst een heilige mis. En dan spelen we ook altijd de Steigermars. Want dan is het ook de Koempelmis in de Petrus- en Pauluskerk in Schaarsberg. Ja. En aansluitend is er een feestvergadering. Worden nog 2 jubilarissen gehuldigd die 10 jaar lid zijn. 10 jaar lid zijn. En dan is het een feestmiddag met lekker eten en drinken. Familiedag. Ja, dat is de Barbara-dag, ja. En dan hebben we vrijdag 12 december hebben we het Kerstkine. Oh jee, ja, pas op, vertel maar door. Want ik voel hem al aankomen. Ja. Ik voel hem echt al aankomen. December is bij jullie volgens mij de drukste Dat is maand. altijd heel druk, ja. Vertel. En dan sluiten we af. En Nee, je sluit niet af. Over het kine praten, oké. De 12e hadden we het over. Daar hebben we altijd ons jaarlijkse Kerstkine. En daar komen ook altijd veel mensen op af. Want het is ook in het Streperkruis? Ja, ook in het Streperkruis. Dat begint om 7:30. De zaal gaat open om 6:30. En dat is altijd gezellig. Het zijn 12 gewone rondes en 13 is de traditionele verliezersronde voor die mensen die de hele avond niks gewonnen hebben. Dan krijg je een paasei. Dan krijg je een paasei. Bijna, ja. Mag je het konijn zelf slachten? Nee, dan krijg je gewoon leuke prijzen. Ja. En dan hebben we ook altijd een loterij. En die wordt helemaal gesponsord, die wordt loterij. altijd gesponsord door echt onze leuk. vrienden. Ja, dat hoef je niet te vertellen. Dat Nee, maar gewoon de familie en vrienden. Hè. Gewoon lekker... Enkele bedrijven. En ja, de insteek van het Kerstkine en ook het Paaskine is natuurlijk, omdat wij een kleine vereniging zijn. We hebben geen grote achterban die financieel. Dus het gaat om het financiële. Maar het gaat ook vooral dat die mensen die komen, die weten ook, ja, dan wordt alleen maar... Wordt serieus gekiend, maar er wordt ook... Wacht even, niet door elkaar, wacht even. Zij zegt net, omdat we niet zo'n grote vereniging zijn. Met hoeveel zijn jullie nu op dit moment? Ja, 22 en 4 in opleiding. Een paar in opleiding, ja. En nog een paar gewone vaste leden erbij. Dus
Dus 2 of 23 vaste leden. En dan 4 een opleiding. En dan nog wat achterban. Achterban die ons een beetje maar financieel. Helpt. Ik zeg net niet door elkaar. Wacht nou even. Ja, maar als je zusje bent, hè, dan kijk je elkaar aan en dan begin je te ratelen. Hè? Ja, nou, even wat minder ratelen nu. Vertel verder. Maar wat zij vooral bedoelt is dat we een kleine financiële achterban hebben. Dus we hebben geen erebestuur die financieel bijspringen. Dus we moeten heel veel acties doen, zoals paaseieren verkopen, paaskinen, kerstkine, om gewoon de centen bij elkaar te krijgen. Goed, nou, vanuit dat kerstkine komen we dus bij het kerstconcert. Yes. En dat was waar ik naartoe wilde. Ja, dat is op zondag 14 december om 14 uur in het Streperkruis. Samen met popkoor Third Wing uit Heerlenheide. Ja. Dus de 12e kine en de 14e? Ja. Ja, dan hebben jullie maar 1 rustdagje ertussen. Dat klopt, ja. En de 15e liggen we af. Ja. Maar met popcorn, wat zei je? Third Wing van Heerlenheide. En met de vriendenclub Wouwachse Comedianten. Die gaan dan als kerstman, als elfjes, gaan die de mensen ontvangen en een beetje kerstsfeer brengen. Hoe komen jullie aan zo'n zangkoor? Melden die zich aan of benaderen jullie die om te kijken of ze met jullie samen willen werken? En deze hebben we dus benaderd. Inderdaad, dan ga je kijken op Facebook, op websites. Dan ga je de dingetjes beluisteren. Is het koor, past dat een beetje bij ons? En dan ga je ze aanschrijven van, goh, heb je daar zin in? Ja, hadden ze zin in. Dus dan ga je met de mensen om tafel van, wat gaan we dan samen doen? Wat kunnen we samen doen? Wat doe je alleen? En dat proces loopt nu. Hè. Dus zij zijn het oefenen, wij zijn het oefenen. We gaan 2 keer samen repeteren. En dan de avond zelf wordt dat dan, want die hebben een man of 50 zelfs. Dit koor is een heel groot koor. En dan gaan we samen die avond invullen. Of die middag invullen. En de Wouwbachse toneelvrienden, die helpen ons. Die gaan het... Sjoe Koch, ik weet niet of je hem kent. Sjoe Koch, heel bekende, ook schilder. Die gaat het aan elkaar praten. En die maakt daar een beetje kerstsfeer bij. Dus we hebben van alles bij elkaar. Om die middag gewoon als een mooie kerstmiddag. Als afsluiting voor ons jubilaris jaar te gaan doen. Hoewel de opening van de carnaval op de 11e van de 11e dag moet komen, wil ik de kijkers en luisteraars toch alvast een voorproefje geven op dat kerstconcert wat er daar aan staat te komen bij muziekvereniging Sint Barbara GA. Dames, een hele hoop op de agenda dus. Waarom moeten de mensen op 1 november alleen voor de genodigden natuurlijk? Hè? Nou, de receptie is open voor iedereen. Ja, nee, duidelijk. Maar de feestavond is voor de leden en de oud-leden. En voor die zich nog niet opgegeven hebben en ooit lid zijn geweest, meld jullie aan. Sint Barbara GA op internet en jullie kunnen het vinden. Vervolgens 12 het kine. 12 december het kine, 14 december het kerstconcert. En waarom moeten de mensen nu naar die evenementen van jullie komen? Vertel eens waarom, dat jullie uit jullie gevoel, uit jullie hart, zeg waarom. Ja, wij zijn gewoon een vereniging waar de gezelligheid voorop staat. Sowieso. Kwaliteit van muziek maken vinden we heel belangrijk. Maar ja, je moet het, als je bij ons komt, als je dan naar buiten gaat, denk je, oh, wat hebben wij een leuke avond gehad. We hebben gelachen, we hebben genoten van de muziek. Wij als muzikanten hebben genoten van het muziek maken. Dus het moet een gezamenlijk, het moet een gevoel zijn. En dat is bij ons, wij zeggen altijd, het is ons feestje. Of het nou het kine is, of een kerstconcert, of wat dan ook. Het is ons feestje. En wij zijn er om de mensen die komen een geweldige dag te brengen. En dat is onze insteek. De mensen die komen moeten denken, wow, volgend jaar kom ik weer. Karen, even naar jou. Ik interpreteer het anders. Eigenlijk is het gewoon één grote familie. Als je maar 23 man hebt, heb je overgroot opa, oma, opa, papa, mama en 27 kinderen. Nee, en 6 kinderen allemaal. Nee, flauwekul. Jij beaamt dat natuurlijk ook, hè? Ja, dat is het eigenlijk altijd geweest. Hè. Van begin af aan is de vereniging
een familie geweest. Maar ik moet zeggen, de laatste tijd zitten er gelukkig ook veel mensen die geen familie zijn ook bij de vereniging. En die voelen zich wel familie en dat vind ik heel erg belangrijk. En prijs je rijk als je jeugd erbij hebt in opleiding. En waarvan je weet, als ze gaan studeren, gaan ze misschien weg. Ja. Maar geniet in ieder geval ervan. En je weet ook dat als ze in de Parkstadregio blijven, dat ze dan bij jullie blijven. Dat klopt, ja. Dat klopt. Goed, mag ik jullie bedanken voor de komst naar de studio. En we sluiten altijd af met de magische woorden. Hot u vrije en addio. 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 Addio.